Twa en een jelly cel voor Tialfskutter. De rechtbank kan derhalve niet anders dan het ervoor houden dat er is geschoten met een wapen zonder kogel. En een soort keer trok het neetwaar in Benammen het eerste van Friesland. Goejoen, dit is Kijk op Friesland. De vertochten van het bezitten van klavisbaas Bert Jonker bij het Tialfstadion op het Jereveen, maar Twa en een jel hier de cel in. De rechtbank vindt hem schuldig aan zware mishandeling en poging tot oorpersing. De straf is volle leger als de eerste van de officier van justitie. Die eerste 4 celstraf. Dat de straf leger uitvalt, het te krijgen maar het feit dat poging tot moord of deerslag net bewijst worden kan. Dat heeft ermee te maken dat er geen kogel is gevonden en ook geen sporen van een kogel zijn gevonden. Het is zelfs niet duidelijk wat voor vuurwapen is gebruikt, hoe dat precies is gebruikt, wat de positie van dat vuurwapen bij of in de auto is geweest. En daardoor is ook moeilijk vast te stellen dat het even zo goed had kunnen zijn dat de aangever dodelijk gewond was geraakt. Wat de zaak ingewikkeld maakt is dat er 12 versies binnen van wat er op 1 januari op het parkeerterrein van Tialf gebeurde. Bert Jonker zei dat hij besketten is door de vertochten. De vertochte stelt dat het pistool Augier doet er het oudpakte van Jonker. Zeker is dat er een wapenlutsen is en dat er sketten is. De rechtbank kan derhalve niet anders dan het ervoor houden dat er is geschoten met een wapen zonder kogels. De rechtbank hecht het meer weer aan de verklaring van Jonker. Als aangever zich had willen onttrekken aan deze situatie, wat eigenlijk in zijn belang was, dan had hij niet een vuurwapen hoeven trekken, maar had hij gewoon gas kunnen geven. Dat is 1. Het tweede is dat verdachte heeft gezegd dat hij het wapen ontfutselde uit de hand van aangever en dat hij dat vervolgens in de auto heeft gehouden en daarmee tegen de borst van aangever heeft getikt. En dat vindt de rechtbank niet geloofwaardig. De vertochte moet een voetendaliks melden bij de poorten van de Veensnis. De storm van Oudere Nacht had op verschillende plekken in onze provincie voor skeerzorgen. Benammen in het eerste van Friesland het de Huddewien in combinatie met Rijn en Tonger voor oerles zwargen. Dit is zien Bakkeveen. In wat woorden rekken een vrouw verwoenen doet een gutte beam op haar auto voor. Ze koerde zelfs uitkomen, maar moest wel maar een hersenschudding naar het ziekenhuis. In Appelskee is in Instritten een regen van 15 bjemmen omwaaid. Bij een huis voel een beam terug het dak van een slipkamer. Nee, daar weet ik net vrolijk van. Het begraafplak van Nijelamer luidt vol met takken. De graven die ben nog wel krekt heel bleun. Een pleers zien hetzelfde dorp kan minder goed verwaaien. Het bedrijf Van der Heide in Drachten heeft een soort drokte van het neetwaar. Zij bevaardigen gebouwen in begelijks Tonger en kennisjen had er een inslag geweest het bij meesken. Bij schadegevallen kunnen we ook daadwerkelijk kijken van is er inslag geweest en welke stroomsterkte enzovoort. En dat doen we met het computersysteem. Het zijn nieuwsgierige dagen voor de meesten van Van der Heide. Ze willen zo volle mogelijke gegevens samelen. Voor ons, wij zoeken zelf uit van, omdat we eigenlijk niet weten van hoe de bliksem eigenlijk naar aarde gaat, waar de voorkeurs zijn voor inslagen, dat proberen wij te onderzoeken. Zo kijken wij, zijn er gebieden waar bijna geen blikseminslagen zijn en waar juist meer. En ligt daar aan de glooiing van het land, waterovergangen, noem het maar op. En dat is voor ons interessant. Opereren op zinnenenergie. In Drachten kind dat Sjenwurg. Haast een tredde van de energie die het ziekenhuis naar Smellingen nedergaat, wekken ze zelf op. Door de komst van de zonnepanelen kan Suver Elsen hier nou om de dak parkeren. Want dat dak in de kaam, omdat er zonne-energie maar opwekt worden kan. Er is 3 miljoen euro in stutsen, maar het yield komt weer om. Ik verwacht iets tussen de 6 en de 8 jaar dat we de investering weer om hebben. Maar we beginnen vanaf het begin dat die begint te draaien, draaien we een positief rendement op het Zinnepark. Dus het kost u zeker niet heel. Het doel is om in 2030 meer energie op te wekken als het ziekenhuis zelfs neder heeft. Er is geen ruimte voor meer zonnepanelen op het terrein. Er wordt dus ik zoen naar warmte uit de Ierde. Wie weet daar onhetwaar, hier is Piet Paulusma. Joen, nog droeg vannacht buien, maar kon ze op Tonger hagel en instetten. Maar ik wetteroerlijst, ik kan op plak een protte wetter vallen. De temperaturen vannacht 14 graden. Wien, west-noordwest, matig rond vrij krachtig. Maar hier en bij moet een beetje droeg zinnen en zo'n zonnetje of 18 graden. En de wind komt morgen uit het westen en het zuidwesten waai en die zal zwak of matig wezen. En dit wie Kijk op Friesland. Nog een hele gezellige joen.